we zoeken... Ja, doe nog niet alsof ze god weet wat voor... Het is een dappere poging tot, zullen we maar zeggen. Maar in Duits verder niks. Nee, oké. Oh, dat zien we ook niet duk, dat de hond kleiner is als de kat. Hier kennen alles. En wie is dat? Dat is de mam. Dat is de mam. Hallo mam. Hoi. Hi. Arne. Bas. En wie het mam? Rosalien. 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 Om even mijn zin van net af te maken. Ja. Het gebeurt ons zelden dat we zo enthousiast van de stroot geplukt weer zo wie net. Door dich. Grap. Zonder reclame te maken. Hè? Ja. Wat is er hier achter de poort? Kom maar kijken. Ja, we geven eigenlijk dagbesteding aan duur met beperkingen. En dat doet je samen? Ja. Met nog medewerkers natuurlijk. Ja, maar dit is eigenlijk de... Woont je hier ook? Oog. Ja. Man kan eigenlijk meer vertellen daarover. Want wees een idee waar ze. Rosalien! Hoe lang geleden? 2007 ben ik in Nederlands of in Limburg? Ja, dat leeft in Limburg. Limburg. 2007 ben ik gestart vanuit de multiproblemgezinnen. Leg even goed. Met een zorgboerderij. Multiproblemgezinnen? Leg Ja, even goed voor jullie die niet weten wat dat is. Een gezin, dat zijn vooral gezinssystemen waar heel veel problemen zijn. Ja. Dus dat is niet één probleem, maar meerdere problemen. Ja. En ik kom dus in de thuissituatie en ik merkte daar vaak dat mensen heel veel binnen kamers bleven zitten. Depressief op de bank. En mijn kinderen zijn Door de problemen binnen het gezin? Ja, vooral mensen durven dan niet naar buiten te treden om hun kwetsbaarheid te tonen. Dus proberen vooral binnen die 4 muren het probleem op te lossen, maar vaak wordt het van kwaad naar aangaan. Waardoor uiteindelijk van de school bij betrokken wordt en die de eerste signalen eigenlijk naar buiten brengt. Nou, zo gewoon weer dan door in de thuissituatie. Zeg maar, ik word destijds maatschappelijk werk. Dat ben ik nog steeds trouwens, maar door ging ik als maatschappelijk werkster. En vervolgens ging ze dus kijken, wat hebben deze mensen nodig? En dat bleek al heel gauw dat mensen vaak binnen die 4 muren ook niet aan beweging en dergelijke toekomen. Nou, en ik heb mijn kinderen dermate opgevoed. Ik heb 3 kinderen, waarvan ene zoon altijd topsport ijshockey heeft. Even mam stond. Topsport ijshockey? Het bedreven. En de middelste dochter Rihanna, die is altijd heel actief geweest met de paarden. Nou, en Nien had altijd heel leuke tennis. Dus mijn kinderen kennen geen beeldschermen. Mijn kinderen die hebben eigenlijk... zijn die heel makkelijk zo door de puberteit geleid. Omdat die natuurlijk hun uitlaatklep hebben aan het sporten. Dus wat zich eigenlijk zegt, is dat beweging... ik ben nog een klein beetje ervaringsdeskundige op dat gebied. Dus ik weet dat het zo is. Maar ik wil het hier van dit horen. Beweging is essentieel voor mensen die een bepaalde problematiek nou ja, goed, hebben. op het moment dat ze beweegt, dan zetten die hersenen, die neurotransmitters, maken endorfine aan. Ja. En endorfine kent ze een beetje geluksgevoel van ervaren. Kleine opiumachtige stofjes zien dat, ja. Maar goed, mensen die depressief zijn, die maken vaak dat stofje net niet aan. En wat ik die mensen graag gun, is om niet eens even aan hun problemen te denken. Dus maar mensen die depressief zijn, hè, ja. die zien toch met geen stok aan het sporten te krijgen, omdat die zoiets hebben van, ik heb daar helemaal geen zin in. Ja, nou precies. Kijk, en ik ben ik ben een hulpverlener, wat vooral gaat kijken, wat maakt dat iemand dat niet lukt. Welke ingang kan ik krijgen bij de ander, zodat ik de ander toch geactiveerd krijg om hem uiteindelijk wel van die stoel af te krijgen. En aangezien ik zelf ook altijd met paarden heb gewerkt, had ik zoiets van, ik moet die mensen kunnen meenemen naar mijn huis. Daar heb ik paarden, die kan ik op de koets zetten. Ik kan met hun het veld ingaan en hun eens gewoon laten ervaren of ze dan eventjes aan hun problemen denken. En dan zit ze op de bok? Ja, precies. Kijk, ik hoor al een speeder. Nee, ze zijn niet hier. Oh, niet hier? Nee, dit is onze Odigos tuin. De wat? Odigos tuin. Odigos?
Oh, ik mag geen naam zeggen, sorry. Oh. Dan moest ik me eruit knippen. Nou ja, oké. Maar goed. Maar goed, ik ben dus in 2007... Wat is er in de tuin als er dan een genpeertjes zien? Nou ja, loop mee, zou ik zeggen. Blote voetenpad. Moeten we de schoonhoed gaan doen? De blote voetenpad, dat hebben de kinderen zelf gecreëerd. Die kinderen of nee, andere kinderen? De kinderen met andere mogelijkheden, noem ik het netjes. We zijn ooit eens een keer met Ongerweg op een blote voetenpad geweest. We hebben de schoon wel uitgetrokken. Maar waarom moet je de kinderen die hier komen voor de dagbesteding, waarom moet je die een blote voetenpad hebben? Nou, ik vind gewoon, kijk, als ze niet goed geaard is, terug to de basis, ja, wie wil ze dan eigenlijk, zeg maar, de rest van die leven vormgeven? Dus hetzelfde als de fundering van een huis. Als de fundering van het huis niet goed zit, en dan begint het eerst met het dak, nou ja, 1 en 1 is 2, dus dat zakt weer in. Dan kiep je dum, ja. Ja. Dus ik vind het ook heel belangrijk dat mensen weer terug gaan naar die basis en gewoon voelen, terug in die natuur. Ja, en de kinderen die zijn alweer niet meer thuis in het, ja, waar komt de melk nou eigenlijk vandaan? Ja, laatst was ik met het kind bij de buren, die hebben een melkveebedrijf. En dan zegt het kind, Rosalie, wat heeft hij daar onder die buik hangen? Ik zeg, ja schat, dat zijn uiers. Uiers, wat is dat dan? Dus dat had ik nog nooit gehoord. En dan moest ze ook nog rustig blijven om niet te gaan lachen, want anders is zo'n kind helemaal al zo kwetsbaar. En, bizar eigenlijk te huren dat er kinderen zien die bijvoorbeeld een koe nog nooit levend gezien hebben. Ja, precies. En zo kun je nog wel meer dingen doen. Hè. We brengen de kinderen ook bewust van, nou, wat voor soort bomen zijn het. Hè. We hebben hier een aantal fruitbomen. En die fruitbomen, ja, daar komen vruchten aan. En die vruchten, zou het niet zo mooi zijn, want ze zijn nu binnen een bakken. Zou het niet mooi zijn dat ze dan inderdaad die appels van de bomen kunnen plukken en die kunnen schillen en dat we er allemaal lekkere dingetjes van maken. Appeltaart? Ja, bijvoorbeeld. Ja, zijn ze er nog mee bezig? Nou, ze zijn nu koekjes aan het bakken. Koekjes? Dus we kunnen wel even rondlopen. En dan uitgerekend op een dag dat Joost Meester er een keer niet bij is. Officieus uitgeroepen tot grootste snoepkont binnen het Ongerweg-team. Ja, jong. Maken van keuzes hè, in het leven. Ja, ik zeg niet dat wij aan de koekjes gaan, maar nou, misschien dat we wel de geur op kunnen snuiven daar. Ja, en kijk, zeg tegen Jo, hè. Hier staat de poort altijd open, dus is er in de buurt. De koffie is hier altijd bruin. Dat zeg je wat. De deur staat niet op een kier, staat zelfs wagenwiet open. Nou ja, wagenwiet. We moeten natuurlijk op onze dieren letten. Hè? Hé, maar Nina, ja. Dick is dus de jongste. Daar is nog een oudere zus en een nog oudere broer. In wat voor een gezin ben je opgegroeid? Want ja, mam is niet voor niks sociaal werker. Geworden ook, dat moet een passie zien. Maar waar is die in de jeugdtijd? Ja, heel fijn. Eigenlijk een heel warm gezin. En mijn ouders hebben altijd hard gewerkt. Ik heb altijd alles kunnen doen, sporten. En eigenlijk heel fijn. Kijk heel prettig naar terug. En als je een tenniswedstrijd had, dan kwam papa en mama ook kijken? Altijd. Die reden dich ook overal heen? Overal naartoe. Overal waar ik maar wilde. Overal, alles was mogelijk. En nog steeds. Nog steeds. En waar vindt ze de tijd, Rosalien, om dat allemaal te doen? Ja. Hazenslaapjes? Misschien heb ik ook wel ADHD, dat zal het zeggen. Dat zou ik best wel kennen. Nee, ik zorg toch wel goed voor mezelf. Toch? Want als ik niet goed voor mezelf zorg, ik kan gewoon niet aan voor mijn kinderen zorgen en mijn partner niet, maar ook niet voor mijn cliënten, toch? Is dat ook iets wat ze weer overbrengt op mensen in de probleemgezinnen? Van de mos eerst ook goed voor zichzelf zorgen, anders dan lukt het niet meer om... Ja, wat heeft de ander nodig hè? Om lekker in zijn vel te zitten, om de dingen te doen wat hij wil doen, enzovoort, enzovoort. Wat voor leuke dingen doet je bijvoorbeeld samen, Nina? Veer? Ja. Dat heb je vanavond geregeld. Uit eten, heel divers. Ja. Maar we zijn eigenlijk altijd samen met het werk. Nina's manager bij ons in het bedrijf. Ja, dat gaat allemaal heel erg goed. Ja. Dus ik werk eigenlijk ook uiteindelijk om voor de kinderen. Kleinkinderen. Dus Dick is echt de eerste lijn? Ja. En Dick is meer de spin in het web?
Ja. Met te managen allemaal, zodat het organisatorische ook allemaal klopt? Proberen we wel. Wie oud ben je als ik 27. 27? Ja. Als we bijvoorbeeld 10 jaar terug gaan, wat woest ze toen weer? Hè? Poeh, dat toen waren. De nieuwe Anna Kournikova of de nieuwe Venus Williams? Of, Na je opleiding juridische dienstverlening. Oh ja, wil ik advocatuur en rechten gaan doen inderdaad. Ja. Dus dat is iets heel anders. Was ook niet wat ik verwacht had om bij mama in het bedrijf te komen. Maar het werd zo druk, groter en had ze gewoon de hulp nodig. Ja, want mam zei het van in 2007 is dat allemaal een beetje begonnen. Ja. Heeft dat lang geduurd voordat je door ingerold bent? Ja? Jawel, ja. Ja. Waarom? Omdat ik zag dat ze het echt nodig had. En goed personeel vinden is toch heel lastig. En ik denk als je eigen bedrijf hebt, ren je nog net iets harder als voor een ander. En ook daarom heb ik die stap gezet om toch bij mama in het bedrijf te komen. Ja. Ja. En ik ben er heel dankbaar voor jou. Ja, absoluut. Ja. Ik durf het bijna niet te vragen, maar doe zij eens net zelf van. Ze zien aan het bakken. Ja, kom, we gaan kijken. Ja, mag het? Ja, zullen we even zo lopen? Dan, zullen ze dat goed vinden? Absoluut. Ja? We hebben allemaal gezien de wet op de privacy, hebben we allemaal... dat is al allemaal afgetikt. Dat is allemaal afgedekt. Kijk. Ja. Dit huurt er ook allemaal bij? Dat is allemaal, ja, de cliënten die verzorgen hier ook de dieren. Dus er zitten wat boeren en boerinnen tussen? Ja, ook. Ja. Ja. Ja, het is een zorgboerderij of niet, hè? Ja, dit is de zorgtuin. De zorgtuin. zorgboerderij ligt in het begin van het dorp. We hebben 4 locaties. 4 locaties? 4 locaties, ja. Dus zo ongeveer de helft van het dorp is nou ja, dan overdrijf ik, maar 4 locaties. Eén locatie natuurlijk, worden peertjes zien. Ja, dat is de zorgboerderij, daar ben ik gestart. En dan ben ik gestart met het Oedigos huis. Pas op. Oh, ja, je staat bovenop de paddenstoel. Nee, ja. Ja, echt waar. Kijk. Hier. Dat was een paddenstoel. Dat was er een. Ja. Ja, we zeggen altijd knipgebouw tegen Rudy, hè. Dus dat is waarschijnlijk het huis van een collega van hier op nu.